Ja, maar dat jij, die wil je dat zoen. Die met die metvallen bij jou, die wil je dat zoen. Wacht. Hey, this is Late Back and you're listening to the Jordan Cast on the Netherlands, Rafael Gonzalez. Wat ze aandoen? Oh, Germ. Oog neer. Oh. Wat een herrie. Schrikkelijk. Die Schneeball en de Scheler zich maakt koets. De fietsverhaal wordt aangezaald, iedereen in de straat. En dan aan iedereen vertelt wie ons op het zo. Maar wie ons op Omgewijd. Hoi. Dag. Hier een briefje. Oh, dat is fijn. Dankjewel. Hier. Nee, gewoon gelijk de hoek houden. Gelijk de hoek. Gelijk de hoek. Camera op mijn rug aan.
even goed zitten. Hè? Doe niet even.